Het wie wordt nog wel een noffelijke dag, vooral door de zinnen er wat meer bij kwamen en dan viel het ik prima aan. En die wien wie ik nog net zo sterk, maar we zullen wel merken dat zodra als die wien ik wat aanhelt, morgen onderhouden dat het dan al wat koeler wordt. Eerst maar even nu en vannacht, flinke opklaring, een vrij heldere nacht, maar een temperatuur tussen de 8 en de 10 graden. Oké, er blijft nog wel eens wat bewolking, misschien meer de provincie in de mistbank, maar daar blijft het bij. En de wien, zwak verder op de provincie. Matig, want vrij krachtig in het kust- en waardgebied en die komt dan uit noordelijke richting bij noord-noordoost. Morgen, een dag maar wat koeler waren zoet. Ik denk dat we uitkomen zo tussen de 16 en de 18 graden. Verder hebben we wel flink wat zinnen, een protterzinnen. Ik wil eens even een beetje bewolking, maar dat stelt net altijd volle voor. En natuurlijk, droeg waar. De wind uit het noorden waai, die wordt ik sterker, matig want vrij krachtig, kust- en waardgebied krachtig en dat verklaren tegelijk toch wel wat koelere waardtype. Maar zeggen we vooruit, dan komen er nog wel wat simmerwaarts in. Maar als je een protte zinnen, een temperatuur om bij de 18 graden heen en dat betekent verderop in de provincie misschien wel bij de 20. En als we door 20 graden gaan, gaan we naar Tongen. Een warme dag, maar flink wat zinnen. En ik dan droeg waar natuurlijk. En zeggen we een vreed, wordt het ik nog een droege dag. Maar dan komt er alstadig gewoon wat meer bewolking. Vooral later op de dag eerst een protte zinnen en gemiddeld zo'n 18 graden. In het weekend denk ik een aantal buien, maar we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.